Hi allemaal, ik ben Jelena en vandaag hebben we een bijzondere aflevering van Q-Time. Vandaag is mevrouw Samsonisa Akrum 100 jaar en ik zit vandaag met haar kinderen en ze zullen me vertellen over deze geweldige vrouw. What we need is a little Q-Time. Mijn eerste gast, of de eerste persoon met wie ik praat, is de Marlene Lialing. Goeiedag Marlene. Goeiedag. Hoe gaat het met je? Fantastisch. Hoe voelt het om de dochter te zijn van iemand die vandaag 100 jaar is? Hoe voelt dat? Het voelt heel goed, heel prettig en trots. En ja, van alles om je heen is dat ik me ook nog veel meer gestimuleerd voel. Ja, het moet wel echt een motivatie zijn om dit ook gewoon nog te kunnen ervaren zo lang. Ja, en ook bij dat te zijn. Hè? Ja. Ja. Nou, ik heb haar gezien en ziet er toch wel zo'n vieve dame zo naast je. Ja, ze wil toch nog dat je erop maakt en de lippenstift voor haar zet. En dat moet je ook zeker doen. Ja, ja. En ook omdat ze dus ja, veel in het theater heeft geleefd. Ja. Dus dan, als ze doet, dan zie je er gewoon weer op leven. Ik denk dat ze weer denkt aan toen ze werd opgemaakt en zo. Om op de planken te gaan staan. Ja, dat denk ik van Talia, weet je. Kan me voorstellen. Ja, ja. Maar een belangrijke vraag om mee te starten is, wie was Samsonisa Akrum? Ik denk dat ze, ik weet niet of ze de eerste is, maar voor mij heb ik het later beseft dat zij een Dogla geboren is. En dat ze zoveel in zich had van zichzelf, wat ik ook niet snapte. Dat ze van klassieke muziek hield. Dat ze dus, eigenlijk is ze een polyfacette vrouw. Dat wil heb het beamen. Ik dus in feite kunnen zien nadat ik ouder werd, weet je. Maar in het begin ben je er niet mee bezig. Ja. En ja, dus dat heb ik dus uit haar leven kunnen halen. Zij was ook altijd bezig in het theater. En ze heeft in Shakespeare gespeeld. Ze vertelde me, zij was Rosina. Mm-hmm. En ze heeft ook in Isis van Gakka gespeeld. En ook in Herberg in het Witte Paard. En dat was allemaal in Theater Thalia. Mm-hmm. En ben ik dus daardoor haar ook dus in dat theater opgegroeid. World of Performing en Arts. Ben ik dus kan je zeggen, ja, Marlene Ballet. Mm-hmm. Dus dat is, ik denk ik, de stempel geweest daar. Om mij ook te stimuleren en naar die creativiteit te gaan. En ja. Maar goed, voor mijn moeder. Zij heeft dan in haar leven, ik bedoel dus artistieke leven, heeft zij dan ontzettend veel bijgedragen aan de jeugd. En ze heeft veel toneelstukjes geschreven. Ze heeft ons bonte avonden laten doen in het patronaat bij Pater Mulder. We hebben modeshows ook gebracht. Ja. Ze heeft de kinderen ook van de Kennedy School toen, Oostomme, heeft ze ook een heel circus laten uitvoeren. Ze is altijd bezig geweest en in de instuif hadden we de jongeren die allemaal 13, 14, 15, 16 waren, dus die leeftijd. En dan deed ze altijd zoveel dingen met ons. Ze kreeg altijd de opdracht om ook les te gaan geven en om ook een dans te maken. En weet je wat? Yeah. Ze gaf de opdrachten om dat soort dingen te doen. Niet dat ik wil onderbreken, want er is zoveel dat er waarschijnlijk is gebeurd over de jaren heen. Terwijl ze zo bezig was, was iemand die gewoon bezig was en ik heb rondgelopen. Ik zal het een mini-museum lopen die noemen. Dus een trip door haar leven. Ja. Vanaf het begin naar tot nu toe waar we zijn. Ja. Hoe was het voor u als kind? Want ze heeft de potentie nu gezien. Ze heeft de potentie of de kwaliteiten geprobeerd te ontwikkelen in al haar kinderen. Hoe was het voor u? Want nu, u bent one of the greatest in the performing arts voor Suriname voor ons. En hoe was het voor u dan om zo op te groeien en ook alles te moeten doen? En eigenlijk zo'n succesvolle moeder te hebben die gewoon bezig was en ook gewoon echt deed wat ze zei. Weet je, ik denk dat het makkelijk is gegaan omdat zij altijd een strakke discipline heeft gehad. Dus als je zo bent opgevoed, dan is het, ze zegt en je doet. En dat was het. En we waren altijd gehoorzaam. Dus ik wilde alleen maar dansen. En dat was het. Ik ben gaan studeren, want ik wilde alleen danseres worden. Ik wilde geen pedagoog worden. Maar mijn niveau was heel goed. Dus dan hebben ze voor de school gezegd, je moet toch danseres dingen, ook je examen doen. Ik zeg, is goed. Maar als ik naar Suriname ga, moet ik verdienen met pedagoog zijn. Dus dan ben ik dat dus zo gaan doen. Maar ik vind dat het makkelijk is gegaan, want je doet waarvan je houdt. Yeah. Hè? Zij deed ook waarvan ze hield. Yes. En dat is heel belangrijk om te zien daarna.
In het begin dat zie je het niet, want je bent nog jong. Ja. Maar dat heeft me wel gestimuleerd door die discipline en vol te houden. Dat is belangrijk. Dat heeft mij dus dan ook geholpen om eigenlijk mijn studie ook in een kortere tijd te doen. Sneller te doen. Ja, dan eigenlijk gepland 4 jaar heb ik in 3 jaar gedaan. Wow. Maar dat is dus ook wat zij had, hè. Omdat ze die drive al in je heeft gestopt, daar ben je eigenlijk al zo bezig. En dat is het voor mij net een puile schilletje. Het is niet echt dat je je verschrikkelijk moet gaan inzetten. It was never really like pressure. Yes. Dat bedoel ik. Ja, en dan heeft zij dus, toen ik hier begon te werken, heeft zij het eerste ballet wat ik heb gemaakt, De Kamp van Watrama, heeft zij dat verhaal geschreven. Wow. Moet je nagaan, mijn eerste ballet wat ik heb gebracht in 1977. Ik was er nog niet eens. Ja, maar dus ze heeft altijd wel meegeholpen. Ze is altijd wel bezig geweest. Dus ik bedoel de artistieke kant om dat te bekijken. Ze is altijd bij het ballet geweest. Ze is altijd door blijven gaan. En mm-hmm. Dus naar alle balletten komen kijken. Naar alle presentaties is ze altijd geweest. Dus dat is ook wel altijd fijn voor mij. Dat toen ik jong was, was ik altijd in het theater voor haar. En daarna was ze voor mij. Dat is een mooie transitie. Ja, en, ja. Voor ik ga afsluiten met u, want het is de artistic part en hoe ze heeft geholpen in de journey van u om te komen waar u nu bent en waar zij ook zoveel in de artistieke wereld heeft gedaan. Maar hoe was zij voor u, naast like een coach en mentor en supporter en encourager, hoe was ze als de mom part on the side? Of was dat gewoon altijd samen? Ja, ja en nee, omdat ik mijn eigen visie had voor wat ik wilde doen voor het Surinaamse kind. En ga maar na, zij heeft ook veel voor de jongeren gedaan. Dus ik denk dat dat ook een beetje zo overgewaaid is naar mij. Mm-hmm. Ik heb altijd gezegd, voor het kind wil ik alles doen. Kinderen balletten maken, kinderen, weet je wat ik bedoel? Vandaar ik zeg, de Kamp van Watrama is ook een leuk verhaal. Wat veel met kinderen te maken had, die ook net ballet hadden geleerd. Dus ik was net 2 jaar bezig om les te geven. Mm-hmm. En dan moesten ze al performen. Dus hoeveel weten zij eigenlijk, kunnen zij eigenlijk van een niveau? Dus dat zijn de dingen die ik heb gezien aan de andere kant. Dus de ene kant zegt ze, oké, dat kan ik. En de andere kant wilde ik toch mijn eigen kant uitgaan om dat soort dingen te doen. En dus je ging niet echt veel overleggen van dit en dat. Even heeft ze me gewoon vrijgelaten, doe maar je ding wat je wil. Mm-hmm. Dat is ook wel fijn geweest om dat te ervaren en om dus dat te kunnen realiseren voor mijn kinderen hier in Suriname. Zoals ik dat eigenlijk zag. Ja, en het is ook nog gelukt. Als je wil nu zo hier zitten, je moeder is vandaag 100 jaar. Jullie zijn allemaal nog hier om zo van het te genieten en het met haar te vieren. Als je na al die jaren, of over al die jaren even terug zou moeten kijken, wat is like, de belangrijkste les die je van je moeder, die je van je moeder hebt meegekregen? Ja, ga gewoon voor waar je in gelooft. En blijf doorzetten totdat je het bereikt. Wauw, kort en krachtig. Ja. Nou, ik wil je bedanken dat je dit met me wilde delen. En ik wil je nog, als het naar mij ligt, nog zoveel jaren meegeven met je moeder. Ja, dankjewel. Dankjewel. Ja. Nou, we hebben net de dochter gehad van mevrouw Samsonisa. En nu zitten we met haar zusje, haar jongste zusje, Sylvia. Dag mevrouw Sylvia. Dag. Ik heet Jelena. Dag Jelena. Hoe gaat het met u? Nou, redelijk goed, maar ik ben een beetje sukkelend. Een beetje sukkelend, maar we gaan door. Ja. En dat is belangrijk. We moeten doorgaan. We moeten door. Vandaag is je zus 100 jaar. Hoe voelt u zich daarbij? Geweldig, prettig. En dat ze dat heeft mogen maken. Ja. En als u terugkijkt, want ik heb begrepen, of u vertelde me hiervoor dat u de jongste bent en zij was de oudste. Hoe was het voor u om samen met haar op te groeien in het gezin van 7? Het was een prettig gevoel, een trotse gevoel dat ik zo'n oude zus had naar wie ik moest luisteren. U moest naar haar luisteren. En over al die jaren heen, uiteindelijk gaat iedereen zijn eigen weg op, iedereen heeft zijn eigen pad dat ze bewandelen. Maar als je zo moet kijken naar alles wat die zus heeft bereikt, wat is iets wat die echt is bijgebleven over de jaren heen? Ik ben een sukkelend mens, vorig jaar ziek geweest. Ik ben alles wat ik van die ziekte heb overgehouden is vergeetachtigheid. Dus ik ben alle dingen vergeten. Niet erg. En ik kan niet lopen, ik loop met een stok. Dus ik heel veel dingen, ik weet bijna niks meer. Okay. Ik weet het niet. Maar het is niet erg. U bent nu nog hier met haar.
En als je nu nog moet, zou kunnen denken van, als je samen nog met je zus bent, wat zou je graag nog met haar willen doen, hoe u er nu nog bent en jullie kunnen nog van elkaar genieten? We kunnen niet veel meer doen. Ja, we kunnen nog samen lachen toch? Ja, samen lachen en even kijken hoe het gaat en ja. Zo. Dat is heel mooi. En je bent heel wat vergeten, maar kunt u nog herinneren, bent u ooit naar haar optredens geweest? Of naar haar dingen die ze allemaal gedaan heeft? Vroeger wel, ik ben veel gegaan, maar ik kan me niks meer heugen. Nee, maar u bent geweest? Ja, ik ben geweest. En dat is belangrijk. Ja, want ik woonde toen ook hier. Mm-hmm. Dus dan ben je geweest, als je hoort de optreden. Dan ben je nieuwsgierig en je wil gaan en je wil het zien. Ja, ik kan me voorstellen. En heeft u zelf ook gedanst of heeft u zelf ook dingen gedaan? Was u zelf ook in de artistieke wereld bezig? Nee. Hm? Ik ben in het onderwijs geweest, dus nee, ik heb niet gedanst. Nee? Als u uw zus nu de beste wensen mocht geven, wat zou u haar wensen voor haar komende levensjaar? Een beetje gezondheid en dat ze minder pijn mag hebben, want ze heeft veel pijn aan haar been. En dat zou ik vragen, dat ze die pijn overgaat. Nee, we gaan onze lieve heer vragen dat hij wensen in vervulling laat gaan. Is er nog iets wat u zou willen zeggen? Want u heeft me al heel veel verteld en u bent ook heel wat vergeten en dat is helemaal niet erg. Maar als u ook nog iets zou willen vertellen over uw zus, zou u ons wat kunnen vertellen over uw zus? Dat ze een lief mens is geweest, een hartelijk mens. Een zorgzame zus. Ja? Nou, ik denk dat u gezegend bent om zo'n zus in uw leven te hebben. En ik wens u nog zoveel tijd als mogelijk is met haar samen. Ja. Mag ik u bedanken voor het gesprek dat u met me heeft gehad? Ja, graag gedaan. Dank u wel en een fijne dag verder met dank de zus. Dank u. Nou, we hebben de dochter gehad. We hebben de jongste zus gehad van de jarige. En ook nu zitten we met de zoon van mevrouw Samsonisa Akrum. Laat me eerst beginnen met ook gefeliciteerd met uw moeder. Dank je wel. Hoe is het voor u om de zoon te zijn van zo'n flinke vrouw? Nou, ik vind het geweldig en ook trots. Ook echt trots. Dat ik zo'n moeder mag hebben. Mm-hmm. En dat ze ook nog steeds erbij is en bij ons is en up-to-date. Ze weet precies wat ze wil en wat ze doet. Ze is ook, 6 weken terug, was ze nog aan het dammen hier met haar broer. En was het echt een fight, wie gaat winnen. Toen kreeg ze dan de val. Mm-hmm. En toen ging het iets minder, behoorlijk minder. Mm-hmm. Maar echt trots. Trots. We gaan het niet hebben over het minderen. Want u heeft me laten zien, of tenminste we hebben een tour gemaakt door de mini expositie van haar leven. Door Luis Carlos. Om daar ook even duidelijk over te zijn. Ja. Maar het verhaal heeft u me globaal verteld. En u gaf aan, ze wist wat ze deed. Ze wist wat ze wilde. Wat kan u me daar meer over vertellen? Want er is zoveel gebeurd. Ja. Nou, wat belangrijk is, is dat ze op vrij jonge leeftijd, ze komt uit een traditioneel Hindoestaansgezin, waarbij voornamelijk de jongens mogen studeren en de meisjes iets minder. Toen ze 17 was, had ze 1 lange vlecht. En dan mag je eigenlijk, in een Hindoestaansgezin, mag je haar niet kort knippen. Want dan ben je te aantrekkelijk, denk ik. Heeft ze gedaan. Dat is voor haar een punt geweest in haar leven waarbij ze gedacht heeft, klaar ermee, ik ga gewoon mijn dromen nastreven. En dat heeft ze ook gedaan. Wauw. Op 17-jarige leeftijd. Op 17-jarige leeftijd. Ik ga doen wist het wat al. Ik wil. Ja. Yes. En wat gebeurde er daarna? Ze is meteen gaan werken in het Slandse Hospitaal. Als verpleegster heeft ze volgens mij behoorlijk wat jaren gewerkt. Daarna is ze naar BOG gegaan, is ze laborante geworden. Na een paar jaar is ze getrouwd en zijn wij gekomen. Join the gang. Maar ik denk dat we een jaar of 8, 9 waren. En toen heeft ze een studiebeurs aangevraagd om te gaan studeren in Puerto Rico. Heeft ze ook gekregen, alleen onbezwaard, dus ze werd niet betaald. En dat heeft ze uitstekend gedaan. Ze is daar aan de universiteit
heeft zijn diploma gehaald, is ze teruggekomen. Hebben ze er een jaar daarop weer uitgenodigd en dan mocht ze weer, ik weet niet precies of het nog 5 of 6 maanden waren, nog een keer naar Puerto Rico. En zo is ze dus verder gegaan, werd hoofd van het lab enzovoorts. Maar tegelijkertijd was niet alleen dat er werk, deed ze ook ontzettend veel cultureel werk. Ze ging ook sporten. Mm-hmm. Ze was echt een fanatiek tennister. Ook paardrijden deed ze. Mm-hmm. En tegelijkertijd dacht ze van, weet je wat? Ik word ook actrice. Want waarom niet? Ik kan, is ze kan ook naar Natalia gewoon gegaan. Ja. Mm-hmm. En toen heeft ze in ontzettend... De stukken destijds waren echt Nederlands. Mm-hmm. Zoals het Witte Paard en Rossini. En nog een paar andere, ik heb niet alles onthouden. En daar heeft ze eigenlijk in gespeeld en ook zelf geregisseerd. Mm. Dus dat was wat eigenlijk ontzettend belangrijk bij haar is, is ze heeft gewoon haar dromen heeft ze uitgevoerd. En bij haar, en dat heeft ze ook aan ons gegeven, is niets onmogelijk. Als je zegt dat je dit wil doen, moet je ervoor gaan. En dat heeft ze ook gedaan. Maar na Talia is ze gegaan naar patronaat. Is ze gaan werken met jongeren. En heeft ze dus modeshows gegeven. Marlene was toen al in de ballet. Dus zij, Marlene, moest iedereen leren hoe ze moesten dansen. En het organiseren. En ze heeft ook heel veel jaren in Instuif gewerkt. Met jonge meisjes. Om ze dus een goede middagvulling te geven. En zo is ze langzaam maar zeker, heeft ze eigenlijk alles wat ze graag wilde doen, heeft ze gedaan. Tot, en dat is eigenlijk ook niet ter sprake geweest, tot het bouwen van dit huis. Wauw. Zelfs heeft daar ze, heeft ze ook gedaan wat ze wilde. Precies. Heeft ze ook zelf gedaan. Wat doet dat met je? Als je hier zo zit en dan denk van, wauw. Ze is echt een door. Naast trots zijn en zie ik dat de liefde die ze ons ook gegeven heeft. Want het lijkt alsof ze dan overal en tegelijk was. Maar ze was ook altijd thuis en zorgde voor ons. Ik was puberteit een beetje moeilijk. Dus een beetje? Een beetje maar. Maar het was mijn moeder, toen ik van school werd gestuurd, die me weer op school kreeg. Hmm. En waardoor ik later toch nog iets kon worden. Hmm. Maar ze stond altijd achter ons. En dat is ook ontzettend, dat ik dankbaar ben dat ze dat gedaan heeft. Wat we ook deden, ze stond achter ons. Kom niet aan mijn kinderen. Suriname, dat weten we, kom niet aan mijn kinderen. Maar ze hebben uitstek de moeder voor. Wauw, nou. Fijn om zo'n moeder te hebben in je leven en dat je dat mag ervaren. Je heeft een prachtige moeder. En ik hoop dat je nog heel lang van haar mag genieten. Ik wil u bedanken dat u dit verhaal met me wilde delen. Eigenlijk jullie allemaal dat jullie dit met me wilde delen. En ik hoop dat echt, zolang het kan, dat jullie van haar mogen genieten. En dat haar wijze lessen jullie bij mogen blijven. En ieder die jullie kunnen ontmoeten en inspireren. Ja. Of een beetje een kleine push kunnen geven. Ja. En vooral haar wilskracht meegeven. Dat jullie haar lief en haar inzet en haar intenties als voorbeeld mogen gebruiken. Zeker. Dankjewel. Hartelijk dank. Nou, we hebben het verhaal van Samsonisa Akkeren mogen horen. Ze is vandaag 100 jaar geworden. Een vrouw die besloten op 17-jarige leeftijd dat zij zou doen wat zij wilde. Zij zou worden wat zij wilde. Zij zou leren wat zij wilde. Zonder dat iemand haar zou kunnen stoppen. Ze was de inspiratie voor zichzelf. En als ik mag luisteren naar de mensen die ik heb gesproken, ook voor anderen. Ik ben blij dat jullie dit mag horen. En ik ben ook blij dat ik dit met... Sorry, ik ga over mijn woorden heen. Ik ben ook blij dat ik dit met jullie mag delen. En jullie thuis, bedankt voor het kijken. Jullie thuis hier. Ook bedankt voor het interview. Heel veel plezier verder met deze verjaardag. Ja. And remember, your time and my time is cue time. And use that time wisely. Als we alleen maar mogen denken aan Samsonisa Akkeren. Bedankt voor het kijken. This is another Supreme production. Supreme TV. To
entertain, to inform, to inspire.